kanalıma hoş geldiniz. Sanatçı videolarım bayağı bir yoğun ilgi görüyor. Sizlere çok teşekkür ederim. Şimdiki sanatçımız ise Anne Wind. Şu anda Anne Wind'in evindeyiz. Gördüğünüz gibi rengarenk bir çalışması var. Şöyle bir etrafı göstereyim. Bu sanatçımız da aynı şekilde evi, atölyesi, yani sanatla iç içe yaşayan bir sanatçımız. Burada bahçesini görüyorsunuz ve sanatçımız ilham alması için bu mavi kanepeye oturup dışarı bakıyor veyahut da işte kitap okuyor, kendini daha çok güzel, yaratıcı şeylerle besliyor. Burada da bir tane tablosu var. Az sonra onu kendisi zaten izah eder. Rengarenk yine bir tablo. Mutfak dolapları da rengarenk gördüğünüz gibi. Kendisi üzerine resimler yapmış. Yani değişik figürlerden resimler görüyoruz. Nou Anne, dankjewel dat ik hier mocht komen. En ik zou eigenlijk willen weten wie Anne is. Ja, nou Derja, je bent hier gekomen voor de kunst. Dus ik zal je iets vertellen over mijn kunst. Ja. Het is eigenlijk zo dat ik verschillende uitgangspunten heb. En één daarvan is de natuur. De andere zijn verhalen die me heel erg fascineren. En waarbij ik dan ook een schilderkunstige oplossing, want daar komt het toch eigenlijk op neer, dat je het schilderkunstig moet oplossen. Dat zijn twee dingen die me erg fascineren en die ik dan ook doe. Nou, wat de natuur betreft heb ik hier dus twee werken die betrekking hebben op de natuur. 3 zelfs. Maar 2 daarvan zijn libellen. En die vind ik fascinerend, die libellen, omdat ze 5 jaar onder water leven, terwijl ze maar 1 zomer boven water zijn. En je ziet, dit is een vrij donker schilderij. En hier is eigenlijk meer de aandacht op het water gericht. En mijn fascinatie is eigenlijk dat ik niet weet, als je het nou over het leven en de dood hebt, wat nou voor de libellen de fase is van de dood en wat de fase is van het leven. Want het kan net zo goed zijn dat het leven onder water zich afspeelt en de dood dat de libelle is, want die is maar 1 zomer, is die er maar het kan ook omgekeerd zijn. En dat vind ik heel fascinerend. Burada da gördüğünüz gibi mavi bir tablo var. Az önce de zaten kendisi Yusufçuk hakkında fikirlerini izah etti. Ondan ilham aldığını ve büyük bir ihtimal bu da bir Yusufçuk'un doğuşunu anlatıyor. Hier zie je een schilderij en dat is gemaakt naar aanleiding van het feit dat ik bij het water een plantje zag. Een heel klein plantje dat tussen de steentjes door met zijn bladeren de stenen bedekte en ze als het ware op zijn plaats hield, want dat plantje stond bij het water en dat water dat steeg soms en dan spoelde een deel van het grind weg, maar desalniettemin bleef dat stukje waar die plant stond, bleven die steentjes liggen. En dat vond ik zo prachtig, omdat daarmee ik de associatie had van, kijk, de plant beschermt de mens. Het water komt eraan en de plant houdt de boel op de plaats. En dan heb ik hier dus de wortels gemaakt en een grote hand. En daarachter zie je de zee, het water in elk geval. En daarvoor ligt de vrouw. In alle rust, want er overkomt er niks. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Anne Wind'in atölyesindeyiz. Atölyesindeki çalışmaları izliyoruz. Daha bitmemiş olan çalışmaları yakından izliyoruz. Kendisi portre de yapıyor. Yani
şöyle diyeyim, doğa resimlerinin yanı sıra portreyle de uğraşıyor. Ve burada da hepsini görebiliriz. Şurada da bir portresi var. Daha çalışma aşamasında, tam olarak bitmemiş. Kendisi de şu anda zaten atölyesinde çalışıyor. Yani doğayla ilgili çalışmaları, araştırmaları hepsini görebiliriz şu anda. Evet, kendisini de az sonra çalışırken göreceğiz. Nou Anna, we hebben even een kijkje genomen in jouw prachtige atelier eigenlijk. En ja, kun jij mij nog meer vertellen over jouw werken hier? Want ik zie hier ook portretten, ja, ook veel natuurschilderijen. Nou, daarachter, dat vind ik ook wel heel boeiend, dat is een aquarel. Dat is een boom die is afgezaagd, maar zijn wortels hebben, die bedoel ik ja, maar zijn wortels hebben nog kracht. Nou staat daar een vrouw op de kop en die zuigt de kracht uit die wortels. En dan loopt ze van boven uit. Zie je? Dan krijgt ze van boven bladeren. Ja. En is dat met acryl? Nee, dat is eigenlijk een aquarel. Ja, oh ja. Want acryl kun je ook heel ja, kun je ook waterig. mooi, ja, precies. Ja, oké. Dus dat vond ik wel een heel gek ding. Waarom is kunst eigenlijk zo belangrijk? Omdat kunst een dieper gevoel bij je oproept dan in het dagelijks leven gebeurt. En tijdens het schilderen je bent dan echt in een andere wereld. En die andere wereld, die verrijkt de dagelijkse wereld. En daarom vind ik dus kunst zo belangrijk. Dat je het dan los ziet, je ziet het namelijk, zelf zie je het niet meer. Nou, dit zijn eigenlijk fossielen die ik gevonden heb in de Allier. Dit is ook een beest waarvan ik de naam ooit geweten heb, maar inmiddels vergeten ben. Inmiddels heeft hij een paar kiezen verloren, want die zitten er los in. Met die grote oranje tanden. Dus kijk eens, schelpen. En een stukje plant zit erin en dit vond ik ook erg mooi. Zijn die tanden geschilderd of wat? Nee, dat is echt. Prachtig. De dingetjes die daar aan de muur hangen, Ja. dat zijn eigenlijk dingen die me... Corona. Waar ik nog iets mee zou willen. Maar je ziet die linkse krantenfoto. Daar wil ik eigenlijk nog iets mee. Maar dat is tot nu toe nog niet gebeurd. Oh ja. Dat gaat over die corona, maar dan is dit is nog in de periode dat China het had. Oh ja. Gazetenin üzerinde Wuhan'da çekilen bir resim görüyoruz. 16 Şubat 2020'de çıkan bir gazeteyi asmış ve kendisi bu olaydan çok etkilenmiş. Henüz kafasında tam olarak ne yapacağını bilmiyor ama orada asılı olduğu için illaki bir ilham oluşacağını düşünerek o böyle asılı duruyor. Zaten de şu anda yine hemen hemen Ocak ayına yaklaşıyoruz ve bir senedir aşağı yukarı bu koronayla savaşıyor bütün dünya. Burada da gördüğünüz gibi resimlerinin arşivi böyle bir ikinci kat gibi yapmış. Ve rengarenk boyalarını görebiliyoruz.
Burada 2 tane koridorda mavi çalışma görüyorum. İlk ilgimi çeken kullandığı yoğun kırmızı renkten sonra mavi seçmesi veyahut da maviden sonra kırmızı neden seçtiğini kendisine az sonra soracağım. Nasıl bir renk seçimi yaptığını az sonra kendisinin dilinden dinleyeceğiz. Aşağıya inmeden bize şöyle bir çalışmasını da gösteriyor. Ja, Anne, ik gaf al aan dat je eerst eigenlijk dat je veel met rood werkt. En ik zie daar, je zei dat je eigenlijk veel meer met blauw werkte. En ja, toen wilde je uitleggen van hoe dat nou komt. Wil je dat uitleggen? Ja, ja, graag. Nou, zoals je ziet, dit is een boek van Matisse. En ik zag daar een schilderij, rood als achtergrond, met een oranje, waaronder dan geel geschilderd is, een oranje schaal. De hele ondergrond van dat schilderij is eigenlijk rood en oranje. En ik vond dat zo prachtig, dat ik dacht, nou wil ik zelf ook rood en oranje gebruiken. En dit is dus ook de aanleiding van het schilderij wat je straks ziet. Waardoor eigenlijk het rood en oranje in dat schilderij zo'n dominante plaats innemen. Oké, dus het wordt straks wat duidelijker. Ja. Ja, Anne, je vertelde net boven waarom je eigenlijk de overgang maakte van dominante blauwe kleur naar een rode kleur. En nou, hier is een schilderij, wat nieuwere versie van jouw schilderingen. En daar wil jij iets over vertellen. Ja, nou dit is dus ook, deze rode en oranje, die zijn gebaseerd op dat schilderij wat ik net liet zien van Matisse. Ja. Nee, ik heb er dus wel wat groen bij gebruikt, maar dat maakt niet uit. De overheersende kleuren zijn rood en oranje, een beetje geel. Het is niet allemaal even lieflijk, er staat ook nog een of ander beest. Ja, meer kan ik er niet van vertellen. Ja. Het is eigenlijk meer aan de toeschouwer om het verhaal af te maken. Inderdaad, de beleving van de toeschouwer. Ja, die moet het... Ja. Klopt. Ja, ik zie verschillende soorten dimensies in het schilderij. Ja. Voor mij wekt het op een soort landschap met in ieder geval dromen, hoop. Misschien heb je dat niet zo bedoeld, maar aan de hand van kleuren die de gevoel geven aan mij, maar ook de vormen, figuren die je gebruikt. Een omgeving wat rust, maar van de ene kant ook een soort angstige. Vooral de rechterkant, de kleur gebruikt die aan de rechterkant, maar ook de vorm van het dier. Die geeft weer een wat eng Spanning, gevoel, hè? spanning, Ja, angst. spanning aan. Ja, en dat vind ik mooi, Ja. dat het dus niet alleen maar heel idyllisch Ja. is, maar dat er spanning in zit. Ik denk dat dat wel heel goed is overgekomen